Op 28 augustus is Hero geboren. En bent ik op 28 augustus. En wisten we net van elkaar. Een week verschil dat we uitrekenen wien. En dan ben we dus op dezelfde dag bevallen. Wat bijzonder. Ja, heel bijzonder. Ja, ik geloofde het net, want ik zei het tegen Marieke van wij hebben een zoon gekregen van een man. Nou, Marieke zei, wij hebben een dochter gekregen vandaag. Nou, ik zei, de heste gek, mami, dat loopt net. Ja, ze zei, luister maar even. Dus jij bij je laatste. Toen jij ik wel hier op achtergrond met Marmelien. En hoe is mijn evennicht? Het hartstikke goed. Ze eten goed, ze poepen goed, ze plassen goed, ze goelen goed. Alles werkt, alles erop en eraan. Hoe is het met hij? Hartstikke best. Ja, super. Hartstikke goed. Ja. Alle clichés ben wel van toepassing inderdaad. Ja, Dus, is dat zo? ja, het is fantastisch. Dat zijn mooie keer het voorstellen. Maar op dezelfde dag en dan twee zussen, dat is toch als jij erbij maken? Nee, nog nooit. En ik denk dat ik net zo heel gauw ben, maar met Cecile. Dat is wel heel speciaal natuurlijk. Nieuw zet het mooi terug en 20 goed over wie bent er. En ik lag kwartier uur 1, half 12 naar bed en kwartier of 4 ging de telefoon weg. En toen werd het de man van Aaltje. Zag van, het is hier ik bezig. Dus die had een heel kwart nachtje bij maken. Schlok ik een beetje wurf vond ik wat toen ik wel. Achteraf iets wat te verklaren. Nee, dat was hartstikke mooi. En toen Aaltje Smaas maar Marieke bellen, die natuurlijk een hele verrassing dat zij al die nacht een famke kregen hier. Dat is heel speciaal. Dat betekent je net zoiets. Ik ben zussen en Marieke hele goede vriendinnen eigenlijk. Ja. Elke dag wel contact. Als ze elke dag langskomen bij elkaar. Dus je matte, ik wil me ook erop zitten kennen. Ja, dat wie ik wel een beetje vereist nou dan. En dat ging ik hartstikke best, gelukkig. Ja. Dat was dan wat vervelend, nee, maar dat is geen enkel probleem. Hè? Nee. In 20 jaar ben ik naar de kunstacademie gegaan en toen ben ik in aanraking gekomen met de kunst. Ik heb een jaar of 12 heb ik decors ontworpen voor lotspullen, voor theater en andere dingen. Jammer genoeg kon ik er net van bestaan en moest ik weer wat anders doen. En toen heb ik een jaar of 20 heb ik in een taxibedrijf zitten. En sta er gewoon, ik helemaal geen tijd meer om me aan kunst en zat aandacht te besteden. Ik hier vol lauwe teruggang maar het maatje van kunst meer als je de gelegenheid er net voor krijgt om dat te doen. En je hebt ook andere verantwoordelijkheden. Ja, dan heb je eigenlijk geen keuze meer. Twee hier bij Rome kon ik deze prachtige ruimte hier krijgen. En je kunt me hier helemaal uitleven. En er is voor mij gewoon een nieuw leven begonnen. Hing jou in die periode dat je net meer actief was als kunstenaar, hing jou ooit denken dat je weer zo'n mooi plakje had zoen en dat je weer zo actief aan de gang was zoen? Nee, dat hing je net dromen kan. Natuurlijk, het weer een droom van mij, maar dat ik zo'n mooi plak krijg, dat ik net dacht. Dit soort projecten, daar hoor ik van. En het is, je bent echt dingen aan het uitvinden, aan het uitzoeken. Nou, dit moet een soort beker worden. Dit is een object wat straks in het theaterstuk Een dijk vol dromen in Pijm komt. Goed, 2 jaar waarom. Toen
We een week met een project om van oud materiaal, dus met nieuwe dingen te maken, een nieuwe vormen en zo. Toen ik een stapel uitdozen van mij op tafel staan en ik vond dat zo intrigerend, die structuren die er in zijn stapel uitdozen zit, dat ik dacht, hier moet ik gewoon wat meer mee doen. Je ontdekken hield het met nieuwe vormen, hield het nieuwe landschappen. Nou ja, zo ontstaat dat. Als je nou beginnen als kunstenaar, je volgt zo'n opleiding en je moet er vanwege, nou ja, financiële problemen, zullen we maar zeggen, ophouden. Het die periode als taxichauffeur, hoe zie je daarop om? Ja, je sjuggt een soort en je doet een soort ervaringen op. En alle dingen die je om je heen zien hebt en alle mensen met je moet praten hebben, alle verhalen die je hier hebt, die kun je nou weer gebruiken om je dingen weer vorm te geven.